De eerste bootjes wie nu het alweer op het wetter te vinden. Wat wil ik, maar dit mooie waar. De zinnen er vol op bij. Nog een koude start, want van de morgen petit wie het zijn min 3, min 4 graden. Maar dampwaar en mist. En je hoort het daar volop zinnen hier bij mij in huis. Dus de zinnenschermen kunnen we naar onderen ta. In Laaksem bleef de temperatuur wat achter onder invloed van de IJsselmar en van de morgen nog damp vanuit de IJsselmar. Wol, joen en vannacht een waarschuwing van mist of mistbanken of dichte mist. En daar moeten we even rekening mee houden in het verkeer. En verder hebben wij het vannacht hoe de temperaturen tussen de 0 en min 2 graden. Maar dat zou ik samen opplakken, min 3 werken. Dus lichte frost. Dus meneer Petit, autoruten scrabje. En de wind is er haast net zwak of matig. En dan zetten we terug naar het waar van morgen. We beginnen met mist en nu komt de bewolking. Er is wat meer bewolking als Juwet. En de zinnen komt er nog wel bij. Temperaturen zijn 9, 10 of 11 graden. Misschien in het zuidoosten nog een graadje hoger. Maar voorlopig hoor ik het op zo'n 10, 11 graden gemiddeld over de provincie. Dan de wind, die zal morgen zwak of matig wezen. Komt ik nog eens een keer uit verschillende richtingen bij. De nacht houdt een temperatuur om het vriespunt. En dan manje, ties en wijze. 3 dagen op mijn richtje, maar nog altijd een droog waar. Maar ik hege temperaturen beginnen op naar de 12, 13. Misschien op plakken wel 14 graden. Dan hebben we het volop maait iets zwaar. En de zinnen erbij, maar soms ik even wat meer bewolking. Strielend zult net worden al die dagen, wol droeg en het is al kurkdroeg. We met de manje, maar weer even in het waarsje.